This festival has grown from a local celebration into a national platform of unity, resilience, and economic opportunity. For nearly 2 decades, the annual Lutras Crayfish Festival has been a proud celebration of our maritime heritage. It honors our fishing tradition, the resilience of our coastal communities, and the enduring relationship between our people and the Atlantic Ocean. Deze mannelijke kreef, hij heeft die haren hier zo nu. En zijn stert is iets smaller. Dat kreef is die vromes kreef ik. Hij is een beetje harig hier zo, om eerst te protecten. En hij is altijd breer bij die stert. Kreef een paar eindelijk. Die mannetjes moet met die baby's beginnen. Anders zo hulle paklei begin en die oude wat wen, vat die kreefje naar de edge toe, met de rugzijde. En als een paar tijdens, kom maar zeggen, van 15 naar 20 minuten doen. Die mannetje komt, die vrouwtje komt onder, dan komt die mannetje boven. Per jaar, dat is allocations wat die fisheries voor ons geeft. Gewoonlijk krijgen we amper zo 39 ton om te vangen.